Want we waren eerst van 7:30 tot 1 werkje. Ja, bij de Pit speelzaal. Pus. Moeten we hierheen? Met de push. Bij de PSZ. Ja. Het Best is wel, eigenlijk ja. bizar hè, dat sommigen gewoon al zo'n hoog level hebben. Daar we ja. Nou Gaan we snel dat doen? droppen. Ja, weet ik niet, maar dat moeten we zijn. Oh. Handig om te weten ook. Ja. Ja, dat weet ik, jongen. We moeten hier de pislow maken. Crazy. Doe jij maar een zie. Haha, één nok. Oh, dat is normaal. dood. Oh man. En wat moois vriend nu doen? Dat je begot niet weet. Ik ook niet. Ah, hier een hongermachine, ja. Wat vriend niet gaat kopen met de bitcoin shizzle. Ja, maar dat is nu weg. Dat is niet nu. Oh. Ik dacht, die Ja. kent ze bewaren. Nou, dikke naast dus. Ja, nee. Ja, wat is dat voor gezeik? Ja, weet ik ook niet. Is niet leuk, hè? Nee. Nee. Is het een deur? Nee. Nou, prachtig. Maar ik ben deze keer wel niet arm. Ik kan heel veel gat kopen. Mhm. Dan zetten ze me geen strijkerbeurs neer. We willen dat Nee. denk ik doen. Ik heb er per ongeluk 2 gekocht, schijnbaar. Ja, ik zou het niet doen, ja. Hoppa. Nou, heb ik geen geld meer. Oh, ah man, ik heb toch Vervelend. Zo. heel vervelend. Sabotage payphones. Oh ja, waar is dat dan? Waar is dat dan? Hier. Oh, je bent ook 50. Ik ben ook 50 jaar. We zijn Nu. lood. Goed, hè. Kom aan, zei jong. Ik scheed u 3 keer gezien door de moel. Jeet! Zo. Dat wil ik zeggen. Geef even de goede oren. Huppatee. Ja. Stik ik weer niet dat al wat lief dat ze daar komen brengen. Stikje ikkie. Maar ja, wat ga ik dan bij wij doen? Dat weet ik ook niet. Hier, wacht, misschien wil je dat hebben. Falcon Wat Snipe. is dat? Oh ja, kom maar. Neem ik wel mee. Je weet Ik het ben nooit. toch beter met de stick ik weet niet dan met de sniper. Ja. Nou, dan gaan we maar eens de meadows in, hè. Tadaa. Altijd wat te doen. Kom op bezoek bij Shawarma papa. Is altijd druk. Of zo wat.
En een tractor op het veld. En een trekker. Hoe de kever hem eens inhuren? Ja, daar heb ik geen geld voor, denk ik. Nee, maar ik heb wel. Oh ja? Oh ja. Moeten we nog wat kopen? Kopen? Nu. Ja, Ik heb zo. weer een holo. Hoppa! Lu. Oh nee, dat is niet dat pumpje wat even lukt natuurlijk. Dank het, ja. Jiggle, jiggle. Jiggle, jiggle. Zo. Ja, toch dat hier als ik dat bier sta, domme truc. Nou, dan gaan we dit huisje in. Oh ja? Ja. Ja. Echt wel. Is niet veel te doen hier aan. Nee. Die kaart wel. In die kar wel, of wat zeg je me nou? Ja. Auto? Ja hoor. Zullen we dat eens De even niet geest, doen? ja. Ik moet reloaden. Ik moet haar laden. Hallo. En hoe schijn het uit? Ja, waar? Vervelend. Ik zie hem niet. Jo nee. Niet. Oh, nou zie ik hem wel. Ja, pak hem. Ja, dat gaat mij zo niet lukken, kan ik je vertellen. En die tante Betty is zich maar alleen zelf aan het healen. Dat is ook geen reden aan. Zo, Eh. manke. Nou kijk toch uit. Oh man, hing dus toen niet de kont uit. Stormkump. Ja, ik ken ook wel het gebruik. Kun je ook wel wat gebruiken? Ja, die tante Betty doet dat niet. Nee, Tante Betty is niet goed geweest. Die vertikt dat. Ja, nou, doe maar. Toch net veel waren. Nee, minis. Oh, Ja, maar ik ben 50. ja, maar ik niet. Ik ben nog jong. Ja, voor de geest. Nee, vergeet je niet. Oh, Ben je hele oude ziel. ja. Snijden in zijn pants. Doe met snijden met die pants. Dat is een nieuwe stopzinnetje of zo. Dat zeg ik gewoon. Mag je dat gewoon allemaal? Ja. Ja. Ja, ik flats alles in elkaar. Ah, je toe. Schotje. Schittig, u 3 kiep gezien door de romp. 3 kiepjes? Kiep gezien, hè. Hoe zit dat op? Ja, laat mee. Ja, ik laat je zeker, maar ik vind het even goed nergens op staan. Boeit me niet. Nu is hij op die Ja, tante bed te wachten. Oh, nee, ik was aan het kijken. nu gooit ze wat splash. Wat zit er hier doen?
weet niet wat die aan het doen zijn, maar het bevalt me niet. Die is knocked. Daar is er nog een. Daar beneden ergens. Oh, die gaat hier op het ding. Oh ja, ik zie het ja. Kom het zijn, jong. Ik schiet al helemaal ongelukkig. Volgens mij is dat aan het healen. Oh, help mij. Oh, daarboven dingen staan er nog. Gaat hij nou omlaag? Ja, die is dood. Oh. Doe is niet, joh. Kees. Amos is aan het snipen. Ja, Maar daar niet op de van boot. daar. Nee, dat meen ik niet. We moeten gaan, kom maar in de auto. Die komen nu alle naar ja. Ja, weet ik. Kom in de auto. Hallo, ik wil in de auto. Yeah, met die kist. Zie ik aan, zo de plom weer. Ja, die goeie des nu raak. Oh, Iedereen. normaal joh. Het ging goed tot op een zeker moment. Tot op dat moment wie ik angst had. Camper weer met zich Dat geglijd. weet ik. Dus ik zelf weer de neus pakt. Dan neem ik die ook nog in. Met een potje move. Ik weet het. Geen paniek, geen paniek. Paniek. Veel paniek. Nok. Had ik hem genokt? Zeg maar dat de storm komt. Meneertje nog. Hij gaat doen staan. Ah, dat is fijn. Weer al als we niet op, als we niet opletten. Ik let toch op. Wat ben je in Brazelen? 3, 2, 1. Zo, dat kon ik ook wel gebruiken. Is dat zo? Pak je even die kaart. Waarom ik nou weer? Doe je dat ook eens? Ik deed dat in het begin altijd. Ja, boeit me niet. Ja, mij nog minder als je zo Met doet. mist. En die neem ik ook mee. And nou. Ja, dat is neer. Kijk nou, hallo. Dat is wel Chris. Mijn pupjes dood in de storm. Oh, Ja, die waren daar aan het chillen denk ik. Ik weet het wel bij niet. de kamikaze. Harakiri. Zo gaat het, ik denk het. Lig je ook te verrekken hier? Op deze toren staan, ja, van die Dingen. Oh, dat is een lu. Hij is Oh, oh. Ik dacht dat hij dat gaat helpen, jongen. Regel het wel. Ja. Oké, ik heb toch iets meer nodig. Ja, hij moet laaien. Hij moet opnieuw laaien. Kempera. Waarom gaat dat steen niet kapot? Wat is het voor gezeik? Is dat zo zeker? Ja, hij zit er nu niet meer, hè. Zit niet meer op de steen. Ja, maar ik wou de steen nu voor mijn eigen wil eigenlijk kapot krijgen met dat ding. Maar Hallo.
Dat is niet, ja. Een gevaarlijke klantje. Die gevaarlijke kluitjes. Maar we moeten ook achter ons in de gaten houden. We hebben daar gewoon de nek geknapt. Oh, ik moest reloaden, dat is jammer. Ik durf niet te proberen, want als je het me in de kop trapt, denk ik. Hij zit nu daar, Zak. Ja, maar ja. Dat weet ik niet. Eitje, Zak. Zo doen we dat. Kijk, als ik maar weet waar het is. Het zou weer rollen in de Shire. Maar dat waren alleen, dat bevult me niet in. Nee. Oh, wacht, ik moet wel echt even dit doen. Niet dat er nog veel in zit, maar ja, hey. Weet er niks, hè? Maar ik heb alleen healing. Dus ik het niet met helpen. Ik ben alweer 50. Het is al 14 echt- over. Ja, we moeten... rennen. Handig. Die barrels wel gepakt hier bovenop. Nope. Oh ja, anders geest even gans naar boven. Oh. Hier is niet veel te vinden, schat ik zo. Nee. Laten we maar gaan, want de storm weet ons dadelijk de kont af. Dat denk ik ook, ja. Oh, we hebben het weer station. Daar is een auto. Laten we die nemen. Als ik dat al. Jawel. Toch niks aan de hand? Nee. Ja, dan een glider net, maar Ik zag er ook heel veel. ja, ze zoeken het zich maar uit. Ja, dat vind ik ook. Nog 2 alleen. 7 kills had hij. Oh, dat ding is leeg. Wat nou, leuke muziek. Hier is gevochten. Zie daar echt, als ze dan niet, als ze maar weg zijn. Ik hou je op de oren. Hij is wel dik om de oren dicht, ja. Zeker. Ik ga die splashes metnemen. Dat is goed. Zekers. Ik heb er nu zus. Maar echt goed. Er meer aan. En dan met mijn shizzle. Ik heb er niet verdedigen, bro. Zo. In het huis. Ik vind het toch wel een beetje spannend. Ja, goed toe. Ja hoor. En die schoten. 1000 kogelen. 1000 kool. Wat zit ik nou aan het doen? Ik weet het niet meer. Wow, dit kost je wel een zin als verder gaan werken. Hoop het, ja. Wat doe je? Stambische dreiging. Oeh, dat is niet goed. Nee, vooral de volgende, de cirkel er nog een. We kennen via achterom gewoon. Ja, De willen was geschoten. dat hoor ik helemaal. Ja, die zien hier achter het huisje. Nou ja. Die hebben ons gezien. Die probeerde door de route shit.
wachten, want die anderen gaan er naartoe. Yep. Haha. Het is 2 tegen 2, we moeten nu... Komt zij! Ik hou ik! Oh, no. Oh. Maakt niet uit. Goed met deze. Dat is wel gewoon. Veer, ken dat niet. Huh? Ja, dat is down, dat is niet af. Ah, ik klik hier achter de bruggen. Maar dat blijft toch. Probeer maar eens te healen. Ik wil dan niet even. Ja, ik heb wel. Ik ga Kut. liggen. Kut! Sorry. Dat hij gewoon kunnen winnen. Ja, Ja. dat is wel mijn plan, ja. Even terug naar de lobby. Lobby. Waarom mocht hij eind nou let's ook gewoon missen? Verdomme. Ja. Kwestes. Kickstart. Laat door maar uit op backpost. Hebben we het al gedaan. Misschien wel niet. Ja. Jackie. Storm battle over dit, ja.